Ja, meestal we in het weer een fantastische simmerdag. We konden van genieten. De simmertemperaturen liggen tussen de 22 en 26 graden. En dan kunnen we vanzelf even zwemmen. Of dan kunnen we even de wetter opzieken. Of gewoon even een terrasje pakken. De temperaturen zullen echt nog noffelijk wezen. We kunnen dus lang boeten zitten. En vannacht hebben we een brede opbrengst. Geen nevel of mistbanken meer. En een temperatuur die erbij zakt naar zo'n 13 tot 15 graden. En de wind is zwak tot matig en komt uit het maat-eersten. Ja, en dan gaan we uit waar van morgen. Ik verwacht je echt morgen dat de zin er weer volop bij is. Er is wel wat bewolking, maar volle minder als juurt. Dus het wordt een super mooie dag. Mijn temperatuur wat lager tussen de 21 en 25 graden. En dat heeft alles te krijgen. Maar die wind die krijgt even wat sterker is. Matig krijgt 3 en 4 uit het maat-eersten. En dan gaan we naar het waardelwer voor het fruitsjoch. Hebben we nog altijd te krijgen, maar het hege drukgebied wat gewoon lezen bloot boven Engeland. En dat is gunstig voor het simmerwaar. Want daardoor krijgen we geen neerslag, daardoor krijgen we geen fronten. En de temperaturen die blowen zo'n beetje lezen om erbij de 22, 23 op vrijt. Sneun hebben we trouwens wat meer bewolking. En de wind die helpt ook wat aan. Die wordt matig, gewoon vrij krachtig. Windkracht 3 en 5 uit het maat-eersten. Nou ja, dat zorgt ervoor dat die temperaturen dus even wat leger binnen. Maar sneun en menje komt die temperatuur weer omheen. Gaan we naar de 24, 26 graden. Hebben we minder bewolking en ook weer minder wind. Dus dat is gunstig voor die temperatuur. Het bloot dus voorlopig simmerwaar in Friesland. Nog een hoffelijke jong verder.